Set. Goedemorgen, welkom bij deze Next Chapter Boost, waarin wij, Next Chapter, of onze partners, in 20 minuten actuele, relevante en inspirerende onderwerpen van e-commerce, over e-commerce presenteren. Mijn naam is Ivo Dijks, ik ben van Next Chapter en ik mag vandaag even kort de introductie doen van deze sessie en jullie zo meteen gaan voorstellen aan onze gastspreker Rens Gerritsen van Buckeroe. Een klein beetje context. Next Chapter en Buckeroe, wij zijn al meer dan 10 jaar partners. Eigenlijk sinds het opzetten van Next Chapter werken we al samen. En ondertussen hebben wij ongeveer zelfs meer dan 150 webshops live waarop de betalingen via Buckeroe verlopen. Dus dat is een samenwerking waar wij allebei enorm tevreden over zijn, wat heel erg goed loopt en waar onze klanten ook blij mee zijn. Ja, betalingen zijn natuurlijk echt een essentieel onderwerp, onderdeel van e-commerce. En daarom hebben wij Buckeroe gevraagd om een keer een inhoudelijke presentatie te komen geven in 20 minuten. En het onderwerp van deze presentatie is de evolutie van de checkout. Rens en ik hebben hier al contact over gehad, dus ik weet een beetje wat er gaat komen. Het is een heel erg leuk, inspirerend verhaal. Echt de reis van wat was nou het begin van die webshop betalingen. En waar staan we nu? En wat kun je nog verwachten in de toekomst? Zodat iedereen zich daarop kan voorbereiden en misschien wel gelijk een aantal tips kan meenemen om de webshop te verbeteren. Dat was mijn introductie. Bij deze wens ik jullie allemaal enorm veel kijkplezier en geef het woord daarover aan Rens Gerritsen van Buckeroe. Yes, Ivo, dankjewel voor de introductie en nogmaals welkom aan iedereen die hier vanochtend aanwezig is. Zoals Ivo al zei, we gaan het vandaag kort hebben over de evolutie van de checkout. Daarbij gaan we kort terugkijken naar waar we nou ooit begonnen zijn. Kijken waar we nu staan en wat je nu nog kan verbeteren in je checkout. En we gaan een klein stukje naar de toekomst kijken. Mijn naam is Rens Gerritsen, 30 jaar verloofd, vader van 2 kindjes, 10 jaar actief in de e-commerce, waarvan 5 jaar werkzaam bij Buckeroe en momenteel verantwoordelijk voor productontwikkeling en partnerships, waaronder dus het mooie partnership, zoals Ivo al zei, wat wij met Next Chapter hebben en waarbij we ruim 150 klanten al via het Next Chapter platform helpen bij online betalen. De reis die we vandaag gaan maken, zoals je ziet, we beginnen in 1993, wanneer ik begonnen ben. Maar we maken een klein sprongetje naar 1995. Het jaar waarin e-commerce eigenlijk startte. In dit jaar, en er is nog wat discussie over welke partij nou als eerste was, was in ieder geval Wehkamp een van de allereerste. Het voormalig postorderkantoor opende zijn deuren, zijn online deuren. En maakte het dus mogelijk om de eerste pakketjes te bestellen. Waar dat voorheen nog uit een boekje ging, ging dat nu dus via hun webshop. En hedendaags Wehkamp nog steeds een bekende naam. En als ik me niet vergis, nummer 7 in de Twinkle 100 dit jaar. Maken we wel gelijk hierna een hele grote sprong. Want in de eerste jaren vindt er zeker op het gebied van betalen weinig innovatie plaats. Betalen 1.0, zoals we dat zelf noemen, in de eerste jaren werd voornamelijk betaald nog op AcceptGiro of onder Remboers. Je zal het wellicht nog kennen. Het pakketje kwam daadwerkelijk naar jou toe en bij de postbezorger kon jij direct afrekenen. Veelal nog in cash. Maar in 2005 kwam daar dus best wel wat verandering in. In 2005 werd namelijk iDEAL geïntroduceerd. En iDEAL is een initiatief van 8 Nederlandse banken, waaronder de Nederlandse grootbanken, de ABN AMRO, de ING en de Rabobank. En tevens dat jaar werd ook Buckeroe opgericht. En Buckeroe was een van de eerste payment service providers die ook iDEAL integreerde in hun systemen en waarmee het dus ook breed beschikbaar werd voor webshops. Later introduceerde, zoals jullie zullen weten, iDEAL nog iDEAL QR in 2016. En dit jaar heeft iDEAL in 3 geïntroduceerd in samenwerking met het bekende in 3. En zoals je ziet, iDEAL door de jaren heen nog steeds een van de meest populaire betaalmethoden, zeker in Nederland. Een marktaandeel momenteel van zo'n 71%. Significant uiteraard, met daaronder creditcards met zo'n 9%, automatische incasso met 4%, Klarna, PayPal en PIN-transacties 3%. En daaronder nog wat kleinere, meer onbekendere betaalmethoden. En zo zie je dat in Nederland nog steeds het gros van de mensen met het welbekende iDEAL gaan betalen.
En voor wie zich afvraagt, de piek 2019-2020, waar die shit vandaan komt. Voor 2019 was pinnen nog een aanzienlijk groter aandeel. Maar door corona heeft daar een aardige shift plaatsgevonden. Maken we de stap naar 2013, het startjaar van Next Chapter. De reden dat wij hier zitten is de samenwerking die wij hebben met Next Chapter. Die samenwerking is er eigenlijk al vanaf het begin. Next Chapter is een spin-off van Beste Boer, zoals sommigen zullen weten, waar wij ook al een samenwerking mee hadden. En toen Next Chapter werd geïntroduceerd, zaten wij direct ook in het systeem. En zodoende dat we dus door de jaren heen nu al zo'n 150 klanten samen met hun bedienen en helpen met hun online betalen stuk. Iets waar we erg trots op zijn, waar we erg blij mee zijn. En we hopen dat dat nog vele jaren zo door mag gaan. Maak een stapje naar 2015, een belangrijk jaar wat dat betreft in het betalen. In 2015 vond namelijk de switch plaats waarbij cash niet langer king was. Het is namelijk zo dat in dat jaar pinnen de overhand begon te nemen. Het was al iets achter de komma en zoals je ziet door de jaren heen vanaf 2013 tot 2022 in deze sheet zie je de verandering waarin pinnen steeds minder populair wordt en er steeds meer betaald wordt natuurlijk hedendaags met je mobiele telefoon, je Apple Watch of nog gewoon met je contactloos betalen met je pinpas. Waar staan we nu? We gaan kort even kijken naar een aantal voorbeelden. Hoe de checkouts er hedendaags uitzien. Wat wij nog veel fout zien gaan als Buckaroo. Wat jij dus met je webshop nog kan veranderen om net dat stapje meer te maken en die conversie omhoog te gooien. En die reis die starten wij bij de winkelwagen button. Dit is eigenlijk waar ook Buckaroo voor het eerst binnenkomt in je webshop. Je gaat iets in je winkelmandje plaatsen en je komt in het checkout proces terecht. En voor wie zich altijd al heeft afgevraagd wat nou de ideale checkout button is, dit is hem. Een oranje knop, een icoontje van een winkelmandje en de tekst in winkelwagen zijn volgens data. En dan is het data die bekeken is op basis van de Twinkle 100 het meest populair. Wel kleine leuke nuance daarin. Oranje is dus met 31% in de Twinkle het meest vertegenwoordigd. Groen doet daar niet heel veel voor onder. Blauw, geel, rood en paars. Paars heb ik even samengevoegd met roze. Doen het ook niet verkeerd. Uiteindelijk is het gewoon belangrijk dat het een duidelijke call to action button is. En wat vooral opvalt is dat het niet heel erg goed werkt om je tekst in je betaalknop in capitals te zetten. Of schreeuwende teksten als bestel nu, wees er snel bij, nog met 2 stuks op voorraad, werkt over het algemeen tegendraads. Dan de checkout, de betaalmethode en dingen die wij zien die over het algemeen niet goed werken en wat jij dus kan doen om je checkout nog even dat stapje beter te maken dan dat die al is. Veel webshops die wij zien hebben nog steeds een checkout waarin er echt een grote set aan betaalmethoden beschikbaar is. In het voorbeeld loopt het bijna het scherm af, dit zien we vaak. En zorgt in die end voor stress vooral bij de consument. De consument wil zo min mogelijk keuze, wil duidelijk en snel naar het uiteindelijke doel toe. En dat is wat jij als webshop-eigenaar natuurlijk ook wil. Je wil het proces naar het daadwerkelijke betalen, een succesvolle betaling, zo kort en zo snel mogelijk maken. En daarom dat wij altijd adviseren om een kleine groep betaalmethoden te laten zien, gespecificeerd op het land waarin gekocht wordt. Dus ben jij een Nederlandse consument, dan wil je in een checkout terechtkomen waar jij Nederlandse betaalmethoden ziet die hier veel gebruikt zijn. In dit voorbeeld Ideal Cards, PayPal, Klarna, nog steeds online veel van de meest gebruikte betaalmethoden. Korte set, Ideal bovenaan, een kleine USP tekst erbij, dat de meest gebruikte betaalmethode is om mensen nog even dat extra stapje op te, dat extra stukje informatie te voorzien. Alles om maar het duidelijk en helder te maken voor de consument wat er gaat gebeuren. Ben ik een Belgische consument, heb ik hier natuurlijk helemaal niks aan. Dus ben ik een Belgische consument, dan wil ik het liefst mijn Belgische betaalmethode zien. Hoef ik die Nederlandse betaalmethode ook helemaal niet. En wil ik dus bankcontact, KBC of Belfius, de meest gebruikte betaalmethode, getoond hebben. Maakt het een stuk kleiner de checkout, maakt het een stuk overzichtelijker de checkout. En dat resulteert uiteindelijk in een hogere conversie. Belangrijk trend die wij veel zien tegenwoordig. Het verschil tussen, zoals wij dat noemen, redirect betalingen of inline betalingen.
Je zal het wellicht nog herkennen vanuit vroeger. Dat hè, deed bijvoorbeeld een creditcardbetaling. Maar ook nog wel bij GiroPay, SoFort, Klarna, et cetera. Maak je een uitstapje naar een derde partij. Allereerst zorgt het voor een stukje consumentenwantrouwen. En daarnaast is het gewoon een aantal extra stappen en kliks in het proces. Wat natuurlijk niet ten goede komt van de conversie. Mensen zijn eerder geneigd om af te haken in zo'n proces. Daarom dat we een grote shift zien momenteel naar meer inline betalen. In het voorbeeld rechts hier zie je bijvoorbeeld creditcards. Maar dit kan ook met andere betaalmethoden. Dit kan bijvoorbeeld ook met giftcards. Waar je de cardnummer of je giftcardnummer in de checkout invult. De overige gegevens die voor die betaalmethode nodig zijn in de checkout invult. En vanuit daar afrondt. Voordeel is dat de klant de hele tijd op jouw webshop blijft. Hè? De webshop die hij heeft gekozen waar hij wil kopen, waar hij vertrouwen in heeft. En zodoende dus ook dat bestelproces veel sneller wordt afgerond en dus leidt tot een hogere conversie. Er zijn een aantal voorbeelden waarmee je jouw checkout net even dat stapje verder kan brengen. Die kan leiden tot een hogere conversie. De case die ik hier heb gebruikt is een van onze klanten. En wat dat daar naartoe heeft geleid is dat het aantal kliks is verminderd tot wel 40%. De klant wordt beter geholpen in het proces. Dus in het creditcardveld wat ik net liet zien, herkennen we de kaart die ingevuld wordt. Dus heb jij een Mastercard, dan herkennen we dat. Tonen we het logotje van Mastercard. Mis je een cijfertje, dan gaan we niet gelijk rode lijntjes overal omheen zetten en schreeuwen dat het niet klopt. Maar we adviseren de klant in wat hij moet aanpassen. Dat zorgt in die end voor meer vertrouwen. En dat leidt dan weer in die end naar een hogere conversie tot wel 9%. Bij deze case. Tel uit je winst zou ik zeggen. Dan, waar gaan we naartoe? De wereld van morgen. De wereld van morgen is vooral een wereld die steeds meer samenkomt. Het online winkelen en het winkelen in de winkelstraat komt steeds meer bij elkaar. Hippe term daarvoor die veel gebruikt wordt. Omnichannel, unified commerce, noem het zoals je wilt. Belangrijk is in ieder geval dat die twee werelden steeds meer samenkomen. Waar de online betalingen vroeger veelal via partij A en de pinbetalingen via partij B liepen, komen die werelden steeds meer samen. In de winkel zien we dus ook steeds meer online betaalmethoden terugkomen. Denk bijvoorbeeld aan achteraf betalen. Je kan tegenwoordig met Klarna al in sommige winkels gewoon fysiek betalen. Met Intrie kun je dat zelfs. Maar denk hierbij bijvoorbeeld ook aan de boodschappen. De Aldi heeft bijvoorbeeld momenteel een pilot in Utrecht, waarbij je met je app binnenloopt. Je QR-code van de Aldi app scant. Je pakt je boodschappen en je loopt weer naar buiten. En het geld wordt van je rekening afgeschreven. Er komt geen betaling, geen fysieke betaling meer aan te pas. Alles wordt online. Die wereld wordt er steeds kleiner en komt steeds dichter bij elkaar. Snel. Ik denk dat iedereen dit wel herkent. Vandaag besteld, morgen in huis is denk ik het begin daarvan geweest. Maar ook in betalen zien wij dat steeds meer. Als klant wil jij zo snel mogelijk het geld op je rekening en wil jij niet wachten op tegoeden. De doorlooptijd daarvan moet snel zijn. Maar ook jouw klant, als die iets terugstuurt, wil snel zijn geld hebben. Waar in het verleden bij een refund je soms nog wel eens tot dagen moest wachten op je geld weer terug op je rekening, kan dat nu al bij een aantal betaalmethoden gewoon instant op jouw rekening staan. Stuur jij een pakketje terug, is die ontvangen door de shop, heb jij ook direct gelijk het geld terug op je rekening. En als laatste, niet onbelangrijk, een stukje social selling. Heel breed begrip, maar eigenlijk alles samenvattend van het unified commerce. Je komt steeds dichter bij je klanten staan. Je adviseert hem online wat je voorheen in een winkel deed. Je adviseert hem via social media kanalen, via WhatsApp, via chat, via AI chat. En ook vanuit daar kan weer die conversie plaatsvinden. Maar uiteraard ook nog steeds het verkopen via de extra kanalen zoals bol.com, Amazon, eBay en dergelijke zien wij nog steeds heel erg groeien. Dat was mijn verhaal. Ik hoop dat jullie er wat van hebben opgestoken. Mochten er vragen zijn, plaats ze even in de chat. Dan ga ik die proberen te beantwoorden.
Is automatische incasso onderdeel van die verdeling? Ja, automatische incasso is zeker onderdeel van die verdeling. Maar automatische incasso heeft maar best wel een klein marktaandeel. Ik pin me er niet op vast, maar uit mijn hoofd gezegd 1% of 4% op dit moment. In hoeverre denk ik dat cashgeld er helemaal uit zou gaan? Zou dat een maatschappelijke keuze zijn? Zullen betalingen in winkels ook volledig digitaal zullen gaan? Ja, vind ik een lastige vraag. Heb ik een eigen mening over en heb ik een gevoel bij? Ik denk persoonlijk dat cash er nooit helemaal uit zal gaan. Ik denk dat cash altijd een bepaalde vorm van waarde zal blijven hebben. Het zal alleen wel je steeds moeilijker worden gemaakt. Je ziet het nu al steeds meer dat banken ervoor kiezen om cashopnames, om daar een vergoeding voor te gaan vragen. Volgens mij zijn er al een aantal banken waar je gewoon een paar euro gaat betalen als je cashopname doet. Of het bedrag wat je cash kan opnemen wordt lager. Waar dat vroeger nog wel echt gewoon een paar duizend euro kon zijn, zien we dat tegenwoordig steeds wel meer teruglopen naar 1750 euro. En ik verwacht dat die trend eigenlijk door gaat zetten. In die end, voor de overheid blijft natuurlijk cashgeld een makkelijke manier ook voor zwart geld witwassen. Dus dat zullen ze proberen te onderdrukken. Even kijken, zien jullie ontwikkelingen bij het kopen van dienstverlening, online bestellingen doen van bijvoorbeeld een training? Ja, daar zien we wel steeds meer ontwikkelingen. Kijk, feit blijft natuurlijk gewoon dat we steeds meer leven in een digitale wereld. Corona heeft daar ontzettende boost aan gegeven. Dus we zien zeker een groei in die markt. En aansluitend op die markt zien we een ontzettende groei in subscription betalingen. Dus inderdaad, of het nou je Videoland abonnement is, je Swapfiets abonnement, kan dat ook op basis van een cursus of een training zijn die je volgt, die je maandelijks afbetaalt. Ik hoop dat ik alle vragen zo goed heb beantwoord. Even kijken. deze vraag had je nog niet beantwoord. Wat is het nieuwe ideal waar je steeds meer van hoort? Het nieuwe ideal is een veelomvattend antwoord. Laat ik daarmee beginnen. Kijk, zoals ik heb gedeeld in mijn presentatie, ideal is ontstaan in 2005 en is door de jaren heen technisch weinig aan veranderd. En daar zijn ze nu dus wel druk mee bezig, al een aantal jaren. Dus de eerste verandering is vooral een technische verandering waar je als klant aan de achterkant niks van ziet. Echter, daarachter. Teraan komen er straks wel een aantal nieuwe features. Ideal in 3 is daar er overigens al eentje van. Dat doen ze echter met een partner. Maar we gaan straks ook toe naar een situatie waarbij je nu nog gewend bent om voor Ideal te kiezen en je bank te selecteren. Je kiest Ideal, je klikt ING en je gaat naar de ING-site of naar je ING-app. In een nieuwe situatie heb je een Ideal-account nodig. Daarin sla je je gegevens op. Dus je persoonsgegevens, je adresgegevens zijn daar onderdeel van. Ook dus je bank of banken als je meerdere banken hebt. En op basis daarvan gaat die betaalstroom lopen. Dus straks klik je op Ideal. Heb jij ook al een Ideal-app dus op je telefoon waar die gegevens in staan. Dat wordt herkend en je gaat direct naar je goede bank toe. Dus er wordt een... je moet wel je data inleveren bij Ideal, maar er worden wel stappen uitgehaald. Daarnaast zullen hun denk ik ook komen met nog een aantal subproducten, maar daar is nu nog niet al te veel over bekend. Ik zie nog een vraag. Wat is Ideal in 3? Ik weet niet of jullie bekend zijn met de betaalmethode in 3. Dat is een betaalmethode waarbij je dus het aankoopbedrag in 3 delen terugbetaalt. Dat was een losstaand bedrijf en hun gaan dat nu samen doen met Ideal. Dus het merk in 3 zal naar mijn vermoeden langzaam een beetje opgaan in Ideal. Is de wijziging redirect naar inline makkelijk te implementeren? Is een klein beetje afhankelijk, Paul, van welke betaalmethode je daarin mee wilt nemen. Er zijn ook bij ons, bij Bucru, momenteel wel een aantal innovaties gaande waarbij het wel heel makkelijk gemaakt gaat worden. Op dit moment zou je het per betaalmethode los moeten integreren. Kan dus enige complexiteit met zich meebrengen. Verschilt ook een beetje per betaalmethode.
Maar er zitten een aantal veranderingen aan te komen, wat het daarmee veel makkelijker gaat maken, waarbij je aan de hand van componenten het kan gaan inladen, in hoeverre ik het dan niet gelijk te technisch maak. Dus hou ons daarin vooral in de gaten. Even zien, hoeveel betaalmogelijkheden zou je een klant aan moeten bieden? Onze ervaring leert dat over het algemeen 3 tot 5 betaalmethoden voldoende moet zijn. Waarbij over het algemeen je vaak meer ziet hoor. Maar neem even een bol.com als voorbeeld. Daar heb je ook maar 3 betaalmethoden als optie. Ideal, credit cards, achteraf betaalmethoden. Consequenties betreffende security voor inline betalingen. Dat is een hele goede vraag. In de huidige situatie, in ieder geval vanuit Bukroe bekeken, zitten er wel wat security voorwaarden in. Waar je dus aan moet voldoen, en dat heb ik het voornamelijk over papierwerk. Dus dat je bewust bent van hetgene wat je doet. In een nieuwe situatie waar wij naartoe gaan, wordt het een soort embedded veld. En heb je daar eigenlijk helemaal geen risico meer als shop-eigenaar. Ik hoop dat jouw vraag beantwoordt. Bedoelde je eerder met oranje doet het het beste als call to action? Dat het procentueel de meeste kliks genereert of dat het de meeste call to action knoppen oranje zijn? Ja, goede vraag. Gecombineerd antwoord. Kijk, waar ik naar heb gekeken is de Twinkle 100 en welke kleuren de knoppen daar zijn. En daar is door dus de majority is oranje, 31%. Maar feit leert ook, hè, ga je wetenschappelijke stukken lezen over welke kleur bepaalde emoties triggeren, dan komt oranje er over het algemeen ook heel erg goed uit als goede call to action kleur. Dus een meerzijdig antwoord wat dat betreft. Zijn er combinaties mogelijk met kortlopende afbetaling, bijvoorbeeld maximaal 2 of 3 keer voor mensen die het financieel moeilijk hebben? Ja, daar zijn verschillende opties in, maar dat verschilt in die end een beetje qua betaalmethode en hoe die daarmee omgaan. Kijk je bijvoorbeeld specifiek naar de achteraf betaalmethode markt, dus de Klarna's, de Riverty's van deze wereld. Stel dat jij iets met hun of via hun hebt gekocht en jij kan dat toch om wat voor reden ook niet betalen, dan zijn hun ten alle tijde verplicht om jou wel een betaalregeling aan te kunnen bieden. Ga je kijken naar bijvoorbeeld subscription oplossingen, en dan neem ik bijvoorbeeld even een swapfiets als voorbeeld, waar je een fiets op lease, zal ik zeggen, op abonnementsvorm hebt. Mocht jij daar bijvoorbeeld niet kunnen betalen, of je bent er bijvoorbeeld kwijtgeraakt en dan staat er een boete tegenover, ook daar zijn mogelijkheden om dan op afbetaling in gedeeltes zo'n schuld te voldoen. Even kijken. We lopen er tegenaan dat Nederland en België heel goed meekomen en graag gebruik maken van oplossingen als payment links of QR-codes in de winkel. Onze andere markten komen we minder goed mee. Hoe zie je de trendontwikkeling in de Zuid-Europese landen? Nou, laat ik vooropstellen dat er momenteel heel veel ontwikkelingen zijn. Hè. Een aantal jaren geleden zijn er PSD2-regelingen in Europa gekomen. Dus er is een meer open betaalrails in Europa, waardoor je heel veel nieuwe betaalinitiatieven ziet. Goed voorbeeld misschien ook wel is gewoon Ideal. Ideal is dit jaar overgenomen, was onderdeel van Currents, is nu onderdeel van de EPI en daarmee onderdeel van Europese banken en Europese instanties. En het zou mij niks verbazen dat Ideal hun product ook breder in Europa gaat uitzetten. Daar hebben ze al wel wat dingetjes voor aangekondigd. En volgens mij is Zuid-Europa daar onderdeel van. En ook wij zelf als Bukroe hebben daar oplossingen in. Wij hebben een ideal alternatief, dat noemen wij Pay by Bank. En dat is een betaalmethode die in essentie lijkt op de betaalflow van Ideal. Alleen gebouwd op de Europese PSD2 rails. Wat het voor ons mogelijk zou maken om met een paar duizend banken in Europa zo'nzelfde soort oplossing neer te zetten. Dus je gaat daar wel verandering in zien. Maar vergeet niet, dat zie je in Ideal ook. Mensen zijn heel erg vertrouwd met een bepaalde betaalmethode. In Nederland is dat Ideal. Zo heb je dat ook in Zuid-Europese landen. Heb je ook de favorietere betaalmethode. Denk bijvoorbeeld aan Multibanco of MyWay als ik me niet vergis, Portugal.
En zo heb je nog een aantal van die Zuid-Europese betaalmethoden die daar gewoon een heel groot marktaandeel hebben. En die dat naar alle waarschijnlijkheid ook gewoon zullen gaan behouden. Even kijken, Ardu wordt overgenomen. Gaat het in de nabije toekomst nog voor verandering zorgen? Nou, wat ik zei, de grootste verandering die ik daar verwacht is dat Ardu mogelijk dus Europees uitgerold gaat worden. Ardu heeft zich in feite natuurlijk gewoon bewezen als heel goedkoop betaalmiddel voor webshops. Dus het zou mij niks verbazen. Ik zou het ook een slimme zet vinden als ze dat Europees gaan uitrollen. Kan een leverancier altijd beschikken over het rekeningnummer waarmee de betaling is verricht voor eventuele latere terugbetaling? De data voor het terugbetalen staat in alle tijden in ons systeem en wordt bij ons opgeslagen. En een refund kun je dus ook via ons op die manier triggeren. Dus wij hebben die data. Die data kan je overigens wel voor een deel inzien. Hè? Bij bijvoorbeeld gewoon een Ideal transactie zou jij als merchant bij ons, als klant bij ons, het volledige rekeningnummer kunnen zien voor een terugbetaling. Dus in die verre heb je daar beschikking toe. Bij creditcards ligt dat weer iets anders. Die data wordt gemaskeerd opgeslagen, ook in onze systemen. Die kun jij dus niet inzien. Die zullen dus wel via ons moeten getriggerd, zo'n refund. En het verschilt een beetje per betaalmethode hoe lang een refund mogelijk is. Maar over het algemeen is dat tot zo'n 13 maanden. Vind ik ook een goede vraag, Wouter. Hoeveel procent van de webwinkels rekent transactiekosten van een betaalmethode door aan de klant? Is geen eenduidig antwoord op. Ik ken de cijfers niet precies. En het verschilt uiteraard per betaalmethode. Wat wij veelal zagen een aantal jaren geleden is dat over het algemeen voor creditcards, PayPal en achteraf betaalmethode dat daar extra geld in rekening werd gebracht. Creditcards is dat echter bij wetgeving niet altijd meer toegestaan. Dus hou daar rekening mee. En daarbij is de nuance dat sommige creditcards wel, sommige creditcards niet. De meest gebruikte in Europa mag het niet. PayPal zien wij het vaak nog wel, omdat het gewoon in essentie een hele dure betaalmethode is. En de achteraf betaalmethode zien wij het ook nog steeds heel vaak. Een shop met een hoge Een shop met hoge orderwaardes lopen de kosten voor creditcard en achteraf betaalmethode dus snel op. Is het gek om hier dus een vast bedrag voor te vragen? Wat ik net ook al zei, ik heb er geen cijfers van. Maar gebeurt veel, zien wij heel veel. En zeker bij hoge orderwaardes. En ik vind het ook niet gek. Alleen let dus bij creditcards op, want het mag daar niet altijd. Ik heb Britse klanten. Welke betaalmethode raad je aan? Over het algemeen is Engeland nog steeds een creditcardland. Dus het gros van de betaling vindt daar gewoon via creditcards plaats. Ik zie dat dat ook direct alle vragen waren. Er komt er nog eentje binnen. Is die extra fee ook via jullie platform mogelijk? Ja, is gewoon mogelijk. Voor ons maakt dat niet uit. Vaak vindt die berekening in de shopkant plaats. Dus die vindt niet bij ons plaats. Wij ontvangen puur het bedrag wat uiteindelijk betaald moet worden. En dan gaan we hem nu denk ik wel afronden. Dan wil ik jullie bedanken voor jullie aanwezigheid. Wil ik Next Chapter bedanken voor de uitnodiging. Ivo, Menno, bedankt voor de hulp nogmaals. Wens ik iedereen een hele fijne dag toe. En tot de volgende Next Chapter.